belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Bij een grootschalige actie van het ministerie van Economische Ontwikkeling, de politie en het ministerie van Volksgezondheid is gisteren voor meer dan 4600 kilo aan producten in beslag genomen. Het gaat om producten die ruim over de houdbaarheidsdatum zijn. Ze zijn in beslag genomen bij Livoni Agencies aan de Kapiteinsweg. Direct erop zijn alle kroketten, hamburgers, pizza's, vleesbroodjes, nuggets, frietjes en frikandellen vernietigd bij Malpais. De 21-jarige man die vastzit vanwege moord op zijn stiefvader blijft voorlopig vastzitten. Dat heeft de rechtercommissaris gisteren bepaald. De man wordt ervan verdacht gericht op zijn stiefvader te hebben geschoten afgelopen zondagochtend. Op dat moment was de stiefvader de moeder van de jongeman aan het mishandelen. Het was niet de eerste keer dat er sprake was van mishandeling. De jongen heeft zich na de schietpartij bij de politie aangemeld. Voorlopig moet hij nog vastblijven, maar zijn vrienden zijn gisteren naar het Openbaar Ministerie gegaan met het verzoek om de jongen voorlopig vrij te laten. De deelnemers aan het IPCO-overleg afgelopen week in Sint Maarten hebben gisterochtend een persconferentie op Curaçao gegeven. Daarbij zei Quincy Kirigori namens de partij PAR onder meer dat de boodschap luid en clear is overgekomen dat Curaçao, Aruba en Sint Maarten niet kunnen leven met het COHO zoals dat nu op tafel ligt. Er moet dus verder onderhandeld worden, aldus Kirigori. Gisteren was de tweede dag van de zogenaamde Themis-zaak, de zaak over de No Limit Soldiers, een van de belangrijkste bendes op Curaçao. Daarin staat onder meer Tyson Kwan terecht. Hij is gearresteerd in Dubai en hij wordt als leider van de NLS onder meer verdacht van witwassen en drugstransport. Tijdens de behandeling van de zaak kwam onder meer naar voren dat in februari 2020 170 kilo aan cocaïne is vertrokken in een schip vanuit de Free Zone Curaçao. De bestemming van de cocaïne was Frankrijk en de NLS was daarvoor verantwoordelijk, aldus het Openbaar Ministerie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De 49-jarige ondernemer Leek wordt van het Openbaar Ministerie ervan verdacht voor meer dan 23 miljoen gulden aan geld te hebben witgewassen. Het heeft allemaal te maken met de zaak Themis, die handelt over de No Limit Soldiers, een belangrijke bende op Curaçao. Leek zelf heeft verklaard dat hij meerdere keren de lotto heeft gewonnen en dat hij dat ook kan bewijzen. Hij ontkent dat hij geld voor de No Limit Soldiers heeft witgewassen. De rust lijkt te zijn weergekeerd binnen de ambulancediensten. Eerder hadden werknemers aangegeven het werk te willen neerleggen uit protest tegen huidige arbeidsomstandigheden. Er is nu besloten in samenwerking met de vakbonden APVO en CBV om een mediator in te schakelen. Die moet ervoor zorgen dat er een oplossing komt voor het probleem tussen de regering en de ambulancediensten. De Nederlandse gemeente Almere lijkt akkoord met de plaatsing van een standbeeld van zwematlete Enid Brigita. Dat heeft initiatiefnemer Mo Hersi tegen Omroep Flevoland gezegd. Hij hoopt het beeld in september te kunnen presenteren. Mo Hersi is al langer bezig om de tweevoudig Olympisch medaillewinnares Brigita te eren met een standbeeld. De Curaçaose Enid Brigita woont in Almere en won in 1976 tijdens de Olympische Spelen in Montreal 2 bronzen medailles. Ze is daarmee de eerste vrouw van kleur die een Olympische zwemmedaille won. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.